23, maar zeker FIFA FC 24 nou, hè? Echt weer? Ja. Dus je hebt hem net staan. Nou, die is weer omzet. Ja. Maar ik zie Oeh. Oh, sorry, Kilian. maar dat is toch dom eigenlijk? Ja, vies, ik vind het wel Dus cool. zo vaak er al iets met tegen je. En dat dan gewoon die ten uitstuurt. Ja, heden. Die kies gewoon dichtklappen. Ja, zeg, dan voorzichtig, hè? Als het goed is. Heden. Dat is een grappige telefoon, Hilda. Die kan dicht en iepen. Ach, tuurlijk, hè? Ja, het speeltje van. Ik heb centjes maar 1 keer uit, Jan, hè? Ja. Dat is het zomer, dan krijg je net weer op. Nee. Dus spaarst het voor de PlayStation. Haast het wel jongen Jelke. Ja. Dit ben ik wel mooi, hè? Het gaat er net om dat het mooi is. Het gaat erom dat het veilig is. Nou, om erop te klikken. Oh. Jongen. Zak. Jongen. Het is net de bedoeling dat het alles pakt, zaken.